Dit is mijn motor. En hij heeft al olie en die stiet op stand. Dat is belangrijk voor startknut. En dan zetten we de lucht er even op. Nou, en nog één hendeltje en dan draai je. Mooi. Er zijn genoeg stukken schipjes, maar net meer met zo'n oude motor erin. En dat maakt het helemaal aan, ja. Dat vind ik machtig. Tot ziens, hè? Hoi. Moet er maar even omheen. Joert, dan we zo die twee wedstrijden, we zijn weer de eerste. En Sibo. Die werd de eerste? Die werd de eerste, ja. Oké. Die wint beide wedstrijden. Dus ja, en de rest weet ik niet, dat kan alle kanten op. Het stonk wel een beetje naar de misdaad, hè? Dat is nou de strijd weer op ingezet. Ja, ik maand net, maar ik bedoel, ze hadden voor mij wel goed aan de praat nou. En, dat meen je dat echt? Ja, dat meen ik echt. Ja. Wat je net zei, dat het zo is, dan dat het door zijn... Nee, dat maakt net zo vol uit, maar ze willen twee keer eerste. Het geestelijk vermogen van degene die het snelste zielt door 2 wedstrijden is van, dan wil je gewoon kampioen. Dat zou mij weten. Nou, de eerste 4 die het in Staveren voorop lijnen, die lezen nou weg voorop. Maar er komen misschien nog 1 of 2 bij, dus we krijgen hoe de start ongeveer valt. Maar dan mag dus 2 wedstrijden heel goed zielen. Nou, dan heeft alles in handen eigenlijk. Nou ja, en ik gok dat de spirit die ze kregen sneur van het feit dat ze weer goed zielden, dat weer Sibo Sisling. De wien kan van alle kanten waaien, maar hij komt altijd in het zeil van Ton Brundel. Goejoen, welkom bij het Scootjesjournaal van de Batavier van Zels. Hier midden op Hegememar. Want van een beetje wat je 2 keer zielt. En dat heeft van Zels alles te krijgen. Maar die allereerste wedstrijd die net trok hier. En dus master Joert 2 keer zield worden in een inhaalwedstrijd. En de 2 man die Joert van een beetje eigenlijk het best presteren. Die zitten, ja, die ben Joert te gast bij het Scootjesjournaal. Ton Brundel, de regerend kampioen van de Lietse Lies. En Gele Tadema van Jestemar. Van Zels, Klaas Jonsma, hij is de rek. En muziek, van Zels ook nog. Van Elske de Wal. Maar nou eerst het wedstrijdverslag van Ilke Lok. 2 uur en dan is het starten en machine werd je wat klonen komen. Nou binnen naar boeten moest je wijzen in het midden. Dan hier het net zo volle doel om dat te starten. Want dan kom je wat in een leegte wat de wien onbelaat. Maar Henk Rechts zit er wel. En die had Deilers bij Romke de Jong. En dan komt de protestvlag er al in bij Henk Rechts. Dat is net helemaal goed gegaan. Dat zal nog wel behandelen worden. Want er komen even mij oer de finish. Dan gaat het spul voort. Maar dan zit Henk Rechts erachter met de rij. En dan zie je dat er ergens uitkomt. En dan met Sibo Sisling. Die gaat achter Jelle Talspa langs. Maar dat is net zo raar. Want dan komt er op wij daarna het vaarwetter. En dat zou misschien wel eens goed wezen kennen. Want je moet net in de midden blijven. De Raderhoek die zit helemaal in de midden. En die komt er dan net uit. Maar bij de tonnen is het dan duidelijk dat de man die er onderin zit, dat die het wint. Tony Brundel komt hier krek voor de Jestermar. En die ging mooi om de tonnen. En dan is nummer 1 en nummer 2 de man die in de studio zitten. Maar er zit er nog wel heel wat verstrijden om daar te blijven.
een heel groot veld, namelijk dat komt achter die mannen aan en dan is even zien wat er al gebeurt. Ja, je komt op stuurboord op die tonnen en ik zie het altijd weer. Het weer wat een raar tonsje, want je moest heel dichtbij wij komen. Het ziet wat boven de geul al hier. Nou, en iedereen beziekt daar wat om die tonnen heen te komen, maar dat slaagt het net altijd goed. Sibo Sisling batst hier tussen iedereen terug. Keurig achter de lemmer langs op wij naar de tonnen. En de lemmer die het goed terug rug uit te sturen, dat ken hoe stuurboord. Maar de meid er wel van langs kennen en dat koer zelfs krijgt. Nou, dan komen die man verder. En dan kan Sibo Sisling eerst om de tonnen komen. Nou, zo komt het hele spul daar omheen. Gebeurt er eigenlijk helemaal niks meer. Nou, eens even zien nog als die man, die onderste man, die houdt het wat dreig in die tonnen erin. En rijdt ze die misschien een mijlkoor in de ties. Als de elke voet is, kennen we dat even zien. En dan zien we inderdaad dat die man wat in de ties rijdt zit. En dan zit er een opstekker achter een zeilskoord en dan moet er even verrotten worden. En dat INOC even naar beneden stuurt, dan zou dat misschien kennen. Dat ken, want dan ben we nu bij de tonnen. En dan is er geen enkel probleem meer en dan ga je weer verder. Nou, zo gezellig, misschien al wat om de tonnen heen. Dan kom je goed voort in Heeg en de Raderhoek. Die zult trouwens nog wel de protestvlaggen. Ik hier een paar hiesje. En dan komen binnen toch alle oren. Nou, dan gaat het van het lapje wij naar de Indik, de Walseinder Wal. Schitterend gezicht is dat altijd. En dan zou je voorop lezen Tony Brundel en de Gele Tademan. Ja, die zullen een keer naar elkaar te praten. Wat doen ze dan? Nou, en dan praten ze al, Dogie is die kant op het ton en ik in die kant op het ton, want het is een gateroute, dus een meest kiezen welke boei je als neemt. En dan komt dat het beter uit, dan ga je mijlkoor geen leien meer, want het zie je al notabel. En ja, zo komt de uitspraak in die uit. En dan prachtig dat veld dat er achteraan komt. Schitterend beeld over die tijd. Nou ja, zo ziet Sibo Sisling daar zitten. En die zit nog mooi bij de eerste. En die kan eindelijk even een sok zetten naar wat wij dachten dat de goede kant weer. Dat Henk Rechts, die gaat die kant uit. Zodat de goede kant dan net wezen naar de wal. Maar dat wie het net. En ik in de rest van het cruiserak ging het heel vreemd alweer. Wils deze man daar absoluut nog net met wanen binnen. Maar die beziek je nog om die tonnen heen te komen. En elkaar net als Concherien slag het alweer. Krijg wie het banste kan voortkomen voor dat Walter de Vries leien van hem krijgt. Maar dan zien wij de Jester Mothers en die lezen voorop. Want die had Tony Brundel verslijnd. Want Tony Brundel hier een hele minne vlaag. En daarachter hier zeker Heerschop ik een hele minne vlaag. Ja, die man komen 2 en 3 om het tonnen. Maar de Jester Maar de enige die het over de goede kant ging. En die man in de midden, ja, die hier een echt hele minne vlaag. En dan komt Henk Rechts daar in naar voren. Zou die er dan komen? Ja, die komt er net helemaal. Dan komt eerst Kees van der Kooi nog langs. En dan komt Henk Rechts. En dan komt Jelle Talsma. Nou, zo zit het wat mooi om die tonnen. Het blijft alweer heel dicht bij elkaar. En de man die het juster winter waren in Staveren, Arend Wisse de Boer, die beziekt het nou om die tonnen te komen. En dat slaagt het wel. Maar dan komt hij net meer in de voorhoede te lanen. Want dan zit je in de achterhoede en daar kom je eigenlijk net per wij. Nou, Inge zou er nog wij komen kennen. Ja, die zit mooi op het tweede plakje. Zeker Heerschop. Zeker Heerschop, ja, die denkt dan, die horen bij de man gaan naar de tonnen en het vaarwetter. Ik ga naar de Indik, want dat is daar hak paard en dan kan ik denk even zien hoe het er komt. En Kees van der Kooi, ja, de man die vorig jaar zo mooi debuteerde, die zit ik nog mooi varin. En dan zie je even hoe dat mat. Maar dan zie je al dat al die slagen helemaal verkeerd uitkomen. En dat Tony Brundel de goede slag keersen had. En hij komt als eerste om de tonnen. Var de Jester Mothers die even beliers matten had. En zeker Heerschop komt daar nog vol verder achterom. En dat betekent dat de man 1, 2 en 3 eigenlijk wel makkelijk binnen. Alhoewel Henk Rechts komt hier heel dicht nog bij zeker Heerschop. Even zien hoe dat oude nee. Zeker Heerschop gaat er van los. Bij Kramer zet de pet weer op. Dan hoeft het net meer te zien. En Henk Rechts die gaat er achterlangs bij zeker Heerschop. Keurig die man, geen enkel probleem. Maar het zit er wel om dat Henk Rechts al heel dicht bij kan. Maar ja, dan ga je altijd in het cruiserak weer kiezen om die slag. Nou, de tonnen wie je nog wel even dreek. Hel je hem wol, hel je hem net. Nou, dan even zien dat zeker Heerschop hem helpt. Want ja, hij joeg wat de volle taal op het aankomen van Henk Rechts. Hij woer maar echt beslist
achter Lons had. Nou, even zien altijd erboven komen kan. Ja, hij kan erboven komen. Maar ja, dan zit Henk Rechts al mooi dichtbij. En dan zou er om het treden en de vierde plak dus nog wel wat barren kennen. In het rakje naar de Indicta. En dan wederom naar het vaarwetter werd die tonnelij te wachten. Zien hoe dat is. Goed om die tonnen. En dan komen we verder. Nou ja, het was een hartstikke leuke wedstrijd om naar te zien. Want al die oren die bezochten ik een beetje naar voren te komen. Maar het slag er net al heel. En Tony Brundle wel. Want hij werd de winnaar van de eerste wedstrijd. En Tadema die kwam als 2 uur streek. En hier er even trainen oer. Nou, dat wordt even bevrotten verzels. En de treddeman waren dan toch nog zeker heerschap. Heiko Henk Rechts van de Mouskootje. Dan nog even de uitslag op kaart. De nummers 1, 2 en 3 hebben we de Sjoen, Brundel, Tadema en Heerskop. Vierde Henk Rechts. Dan Arend Wisse de Boer, de winnaar van Juster. Hij eindigt nou als 5e. 6e Jeroen de Vos. Dan Jelle Talsma. En dan gaan we extra gewoon naar de tweede kaart. Wordt ongeveer terug Sibo Siesling. Dan Erik Jonker, Kees van der Kooi op het over de plak. Dan gaan we naar de nummer 15. Wouter de Vries, juist nog de gast. Hij woerde voor ons. Het is enigszins slagen, want hij wordt nou 15e. En het laatste en nummer laatst is Romke de Jong. Heren, dan noemen ze 1 en 2 van de eerste wedstrijd. Dus een felicitatie op zijn plak, liek het mij. Dankjewel. Ja, toch? Want ik denk 2 alle heren in het blauw, maar een tevreden niet alom. Ja, zeker. Kan niet beter, hè? Ja, want Justin was al een beetje onkundig. Hè? Het zou wel eens in het vaardiel wijzen kennen van Tom Brundel. Ja, op zijn eigen thuiswetter. Ja, kijk, het is, wij kennen het water op ons duimpje. We weten precies waar de ondiepte zit en wat een beetje zijn stromingen zijn. En wat de wind een beetje, zoals die geul, die loekt een beetje. Met deze windrichting. Nou, en dan moet je daar zitten. Proberen, althans, dat je daar kan komen. Maar... Ja. Jij is nog wel wat er al gezien wordt. Dus je kent de ondieptes wat. Ja. Deze hele grote maar. Dan krijg je de ondieptes wat. Wat heeft een ondiepte te maken? Het is dat 2 meter diep. Jawel, maar kijk, dan kan je minder zwart steken en dan kan je minder hoog aan de wind. Dus dat moet je niet wezen. Ze zeggen, de ondiepte viel je tot op 10 keer je diepgang. Een diepgang heeft van 40 centimeter. Dan is een ondiepte zelfs op 3 meter diepte nog te vernemen. Ja, het zuigt dan. En vooral een bredere scheep hebben dan. Maar dat is dus ook een groot vaardiel dat jou dat weten. Nou, groot voordeel. De meesten weten het wel allemaal die zijn. Nee, we trainen weinigen die het Nou zijn. ja, we kennen het vreemd onder nummer 2, Gele, want Dobie is Twente op, eigenlijk de ziel op heel oorwetter. Nou, dat is nog een jepper, denk ik, op een burger van Mar, maar Ja. wij hebben er net veel les van, ja. Nee? Nee, we hoorden met name ziek om de goede vlagen en wel en west hier de goede wien. En dat slagen wel redelijk. Ja. Maar net altijd, want de verleerste en ik was een met ik. Hoe zit dat? Ja, klopt. Ik heb mijn broer en ik die gaan wel redelijk duidelijke afspraken. Ik heb me er 1 keer mee bemoeid en toen kwam ik mis dus. Wij lijnen voorton en... Nooit luisteren naar de broer. Nee, ik krijg erom. Ik nam de regie hoe de slagen en dat hij beter was dan haar. De broer die had de adviseur. Ja. En die zei die kant op en door die is de doos. Ja. En hij daar spul of hoe is dat dan? Nou, nee, dan moet je weer verder en dan moet je weer zien hoe je zo snel mogelijk weer bij de volgende tonnen komen. En we weten nog bij de wat beter was hier, dus dan ga je verder geen spul. Nou ben de grenzen weer even markeerd. Ja, precies. Ik weet wel dat ik me op het sturen concentreren kan. Ja, de noemen ze 1 en 2, want Ton, wien als eerste voorbij de eerste tonnen, de bopperste tonnen. Daarna waren je weer in. Het was wel echt, een echte strijd, hè, tussen beiden. Ja, kijk, voor de Winsterak, die ging aan de binnenpositie kiezen. Ja, en dan liep hij wat bij ons op. Nou, en dan ben je eigenlijk een beetje de sigaar, om het maar zo uit te drukken. En wat veel staan? Nou, kijk, ik riep ook wel tegen hem, we gaan breed liggen, dan kunnen we samen eruit rennen, weet je wel. Dat is veel beter. Kijk, even hoe lezen. Geen onderling conflict. Nee, kijk, en dan kun je samen futteren, zielen. Nee, nou, dat heb je, scheelt je weer meters voor nummer 3. Ja. En dan in het kruisvlak weer sparren. Zo, wij vatten hem mooi op een Leibolder. Maar ja, op een gegeven moment moest men gijpen en dan weer de bopperste. Toen randen we er wat doorheen, hè. Maar dat was even 1 en 2 tussen, de noemen ze 1 en 2 op dat moment. Dat wie wat beide naar voren zijn, hè. Dat wij juist zijn, je kan je helemaal verdwalen in dat dwaze conflict met je directe tegenstander. Ik verslaan die, maar het kost me zo volle bloed en moeite dat ik ben de hele vloot kwijt. En deze man heeft verstaan van... Ze herleert van Juster, denk ik, van Nee, die wiezen toch, win. Nooit een duel omgeven. Deze oude vast, die had dat uitvonden. Nee hoor, dat is al zo'n oud spelletje. Dus dat weten ze allemaal. Maar dat is wel een gulden regel, echt van jou. veel in scootjesielen. Zo ben je wel meer in echte wedstrijdzeilerij. Zoals met regenbogen en dat soort dingen. En, ja, Het duel omgeven bedoel ik. Nee, oud praten. Nou, dat wil ik niet zeggen, maar als je samen voor ligt in het eerste kruisvak, tenminste bij de bovenste boei,
En dan kan je een gaatje maken. Als je elkaar af gaat dekken, dan heb je weer een probleem. Je kunt beter samen futselen. En wist je wat leuk is? Dan zei de oude man... Dat is krek als die barig en die omelet en van die hen. Die oude man zei... Die barig en die omelet? Ze bij de jaren voortzelen, maar hij wint hem. Snap je? Wat voor boekje dat? Die barig en die omelet? Nee, maar hij haalde anders in, dus dat werkte dus niet goed. Maar Gerard ook iets vocalieks van, ja, dat doe ik. Ja, tuurlijk. Je moet dan naar voren. En dan, als je de meeste beiden uit bent, dan weet je zeker dat je een van beiden sowieso een tweede plakje had. En in deze geval, dan een beetje klassement. Ja, nou, dat noemen ze Ian en 12 van die eerste wedstrijd. Maar dan weet je, er komt nog een tweede wedstrijd, komt er nog gewoon. Hoeveel zit er tussen? Een jaar uur ongeveer? Zo'n half uurtje, ja. Maar ben je dan net helemaal uit de lieken? Dan kun je gewoon gelijk terug? Nee, met deze wind niet, joh. Ik stuur als een BM'tje. Hij stuurt als een BM'tje? Ja? Ja, nee, als het hard waait, dan komt het erop aan. Johien, wat rijden wedstrijden Schilke? Ja, het is een hartstikke mooie zielshow. Prachtig. Nou, dan zien we zien hoe het Gier die tweede wedstrijd dus, die het ongeveer een hele uur na omvang van naar de finish van die eerste wedstrijd zielt wordt. De tweede wedstrijd. En dan ben we om 4 uur en dan zien we hoe die BM'erkers daar onderin zitten. En Freddy van der Heijden hier onderin nog de beste start. En er komt zeker Heerskop bij. En er komt Tony Brundel bij. Nou, die drie man zitten helemaal onderin. En die gaan dus naar de Indikster wal. En dan is even verder zijn. Beste start in het midden hier. De Elkje met Jeroen de Vos. Dan zie je het Wattensterscootje bij. Maar die helden het net helemaal. Want die oorderscootjes ronden eigenlijk hudder. En vanuit het begin, ik haal zal vaak zijn op het midden van de markt. Daar zie je het net voldwaande wien. Ik net voor deze Jeroen de Vos. Nou, dan komen we bij de heugste tonnen. En dan had zeker Heerschop Tony Brundel nog altijd in de skeren. En dus gaat zeker Heerschop als eerste op de tonnen. En gaat Tony Brundel daar en als tweede om. En waarschijnlijk gaan ze toe op hetzelfde wijze praten als dat ze de rit daarvoor die hier met Matjen dat we met z'n beiden voorkomen. Waar komt als treden om de tonnen? Maar eens even zien hoe dat wordt. Dus er zijn nog wel wat kandidaten voor. Maar er komt Jester Marl aan mij, Freddy van der Heijden. Ja, Freddy van der Heijden. Keer de goede slag, keer de goede start. En hij komt dus voorlopig als treden om de tonnen. En dan komt Jester Mar dan Gerard Tadema achterom. En dan kan je mooi met zijn fjouweren zien voor te komen. Al weet Freddy van der Heijden wel dat er waarschijnlijk daar geen aan meer in had om daar goed bij te blijven. Nou, dan komt de rest van het spul. Zit Henk Rechts alweer, zit Sipo Siesling, er zit aan de Boer. Die man zit er alweer achterin. En die staren verdwaasde naar elkaar. Hoe komen we goed om die tonnen heen? En hoe komen we zo snel mogelijk naar voren? Nou, ze zo'n alle draaien net naar voren komen. En dat betekent dat ze het voorlopig maar even dwaan maken mij wat plakken achterin. Maar even zien naar Henk Rechts zit je te wuiven hoe dat komt. En dan gaan we weer op dezelfde manier naar de Indik. Daar werd zo'n 50, 60 meesken stien. De zien naar Scootjesielen wat best mooi weer. Heerlijk van de wien. Prachtig tafereeltje daar. En voorop intussen Tony Brundel, want die is gewoon zeker Heerschop voorbij scoot. Had ik zien zeker Heerschop zei ook eerst de andere kant. Maar wij gaan deze kant, want wij willen het vaarwetter. Want daar is het de beste vlaagjes. Nou, de koer zelf voor het oren uitzikje. En daar redden er helemaal mee. Nou, dan zit in de rest van het veld zit Henk Rechts bijvoorbeeld te bezieken om heel heug te komen. En te bezieken om iedereen voorbij te komen met slag en net. Freddy van der Heijden nog steeds bij de koprinders. Dat wie goed. Dat koer er lang volhouden. Maar dan kiest er van de slag naar de Indiksterwal. Nou, dat is dodelijk. Helemaal dodelijk deze keer. Hij kon er helemaal niks aan doen. Want op zichzelf wie het wel goed. Maar het was helemaal niks. En dan just die mannen op die orenscootjes. Ja, die gaan dan maar de orenkant uit. Geen enkel probleem. En dan komen ze wel verder. Hier het prachtige beeld van het skip. De Lietselies van Tony Brundel. Voorop in deze wedstrijd. En ja, ik hier een beetje het gevoel van. Ik zit bij de Snitsterpannen te zien. Want die ben er gewoon voor. En die krijgen ze goed net weg. Zeker Heerschop, hij bleef aardig in de buurt. Let zien dat er het lieke goed ken. En dan komt op een vierde plakje intussen de man uit Watten. Die zei van, als ik nou even draai, kom ik dan als vierde om mijn tonnen. Piet Blauwe shot is even heel goed. En dan begint de man rij en dan komen ze op dezelfde situatie als Jelle Talsma en zien man. Vierde plakje, heerlijk weer in die wedstrijd. En nog altijd, ja, hij is naar achteren rekken. Freddy van der Heijden, dat zei ik je al. Maar daar zit Sibo Siesling dus. Daar zit de Rader Roek nog altijd. En ja, de man hing het moeilijk mij elkaar om in dat slagje direct bij het vaarwetter dan boven die tonnen uit te komen.
goed romte te hebben. Want Freddy van der Heijden die zal je naast bij die tonnen. Ik dacht, grinje me om het leven om die tonnen te krijgen. En ja, dan weet je dat je intussen een dag binnen. Nou, daar zit Henk Rechts al hier bij, er zit Arend de Boer bij. Nee, die man ziet hem dus echt wat achterin. En daar weer helemaal niks aan te doen. Dit is Arend de Boer, de winnaar van Juster. Niet Joert genoegen nemen moest mij een 4e plakje. En iemand wat nog volle minder weer. En wat Arjen Jem Azes wil vertellen zit. Nou, dit is een man die bleef voorin. Ik zit het maar Tony Brundel, de echte winnaar van Joert. Nou, de tweede man, want die is, Arjen zei, de tweede zit hier. Maar de tweede man had dat natuurlijk ik. Zeker Heerschop, want die is ik tweede en derde worden krijg als Gele Tadema. Die komt je keurig achterom. En ik denk dat zeker Heerschop in het klassement nog wel een wichtige rol speelt. Benamen uit de omstandigheden wat minder worden zoen als dat die van Tony Brundel Joert wien. En de tweede man, ja, hij is mee de eerste dag in Staveren een beetje af van Gele Tadema. Omdat er hult hij achteruit scoorde. Want hij startte, ik denk goed, maar kwam net helemaal goed verder in de wedstrijd. Maar hij komt hier met een tweede en een derde plakje keurig bij het bezit dat ze het weer voelen. Wordt het dan ik maar wezen mij. En dan kan zij ik om de tonnen komen. Dat zijn de absolute winnaars van deze dag van Joert. De nummers 1, 2 en 3. Zodat die noteerd waren in alle boeken die Arjen de Boer aan voorlezen zal. En deze man had de grootste vreugde. Tony Brundel en Simon. Dus dan die tweede wedstrijd direct dus op de Hegemer. 1 Tony Brundel, 2 Heerskop en 3 Weg Tadema. 4 Jelle Talsma met de jonge Jan. 5 Erik Jonker, 6 Jeroen de Vos, Zoon Michiel Kalsbeek. 8 Robert de Jong, 9 Arend Wisse de Boer. 10 Freddy van der Heijden, Olve Sibo Siesling, 12 Henk Rechts. 13 Walter de Vries, dan Kees van der Kooi, Romke de Jong en nummer 16 Wietse Bandstra. De nummers 1, 2 en 3 van het algemeen klassement. Nou ja, ze zitten hier. Hè. Tom Brundel, zeker Heerskop. Hij is net. Hij leidt op bed. Hij is ziek. Voor de meesten niet het witte wollen. En de nummer 3 Gele Tadema. Ja, de meeste skippers die hier altijd zitten, die zeggen van ja, we willen Hoornhavenje. Dat geldt ook voor jou? Nou, wij willen kampioen worden. Oh, toch wel. Ja, eindelijk. Eindelijk een skipper die gewoon zo uit. Dat is ik handhaven. Maar hij is kampioen. Nee, we willen weer een kampioenschap. Dat zou uniek wezen, maar dan gaan we voor een record. Maar dat zal wel heel moeilijk worden. Ja, want hoeveelste kampioenschap wordt het dan? Het 6e. En Siep Meijer die is 5 keer kampioen geweest. En dan gaan we voor het record. Ja, natuurlijk. Ik zeg maar niet het hele land, maar want de weg is nog lang. De weg is te lang. Ja. Nee, je moet de beer niet schieten. Hoe gaat het? Ja, precies. Je moet de huid niet verkopen. Zo wie het. Jouw Gele had wel eens aan, ik wil mijn handhaven, maar die dat niveau al lang voorbij. Ja, toch. Gele gaat nou echt voor top. Ja, wie wil. Je wil van goede klassering. Ja. Ja. En wat het dan is, we willen gewoon elke wedstrijd goed zielen en dan ja. Toen we 2 keer beter, dus ja, dan kun je wel kampioen worden. Maar als er een beter is, dan. Maar wat is realistisch dan, Gele? Weet ik net, maar we zien. Juist gaan we van 3 en 6, dus jullie 3 plakken naar achteren. Dus ja, daar ben ik heel vrolijk van. Maar de Joert gang klaar en zullen hem over inkletsen. Want Klaas, wat is daar nou het meest opvallend van de media hier op Hegemer? Nou, wat me vooral opvalt, dat gewoon geweldig anticiperen op hoe hij wint. Hield hij maar malken. Het heel keer juist zijn een prachtige ouderwets Fries wordt. Maar dat hij dus heen en weg gaat. En gewoon anticiperen er prima op. En oren waren totaal het slachtoffer. Kregen als voeren ze blind om. Dat we 1 en 2 wie. Dat gewoon echt er helemaal verstrikten in de enorme duels beton. En echt vreselijk. En dat oren dat meiden. En gewoon zijn, nou, we varen gewoon rug. En deze zitten wel wat bij dit het maaien. En ik wel, ja, denk toch van Gele van. Du hast nou een peker, dat denkt ja, het kan nog een tikje beter. Als ik er beter bij ben. Ja, klopt. Het kan nog een tikje beter. En hij is nou van de geest waar dat liedse scherpe nog er wat bij zit. Nou, we hebben morgen eerst even wel wat de wind. En dan, soms gaat het om zulke stukjes dat ze strappen met mijn is. Dus ja, dat zit in zulke liedse details. Maar dat zit hem ook in dienst jongen. In wat de adviseur zei. Ja. Het kent wel, kent net. En hij heeft daar nog jong noer. Ja, we hadden zeker nog wel even hoor. Nog morgen wel even. Maar dit maar we jong eerst even vieren, want het weer wel een pittige week voor u als bemanning. Dus ze jong wel een stukje ontlading even wijzen. Dus, ja, maar Klaas Doos ik van een echte topsporter, een echte topzieler, die liet hem gewoon net verrassen toch de natuurlijke elementen. Nee, en dat is wat deze bij de man wel wat het die verbergen haar net in het cliché van, nou ja, we krijgen een vlaag maai. Dat jij een net zo volle. Zij zeggen, we pakken die vlaag. En dat ben ik dan wel benieuwd, Ton, hoe wist je dat die vlaag komt? Nou, hier tegen meer dan als je zo'n slag door de midden maakt, dan kun je gewoon minder hoog lopen. En die geul, dat heb ik al geleerd, die trekt. Met zuidwestenwind, westenwind. Op een of andere manier, dan kun je het heel zielen. Ja.
Kijk, de slag om die boei, als je gelijk om de boei gaat, je moet de slag naar de geul maken. Maar daar zie je. En 2 dagen rommelt hij in. Een enorm stek. Dan anticipeert hoe wij goed en oren net. Ja, nou ja, goed, kijk, daar komt natuurlijk ook wel een beetje geluk bij. Maar we kijken wel naar de zon. Dan krijg je weer wat beter en dan krijg je wat ruimer. Dan wordt hij weer wat schraler. Het wolkje ervoor komt er weer wat schraler. En dat rust. En dan komt hij weer wat beter. En dan krijg je toch een beetje van Dat is ook wel mooi, Siel. Nou ja, wat ik net kom erachterop wat erop. Van jongen, er komt een wolk van de zinnen. Dat is net zo moeilijk. Maar is het vaak wel zo dat hij dan of het beter en slechter wordt. Dus dan kan je van tevoren je helmstokje een beetje al op inspelen. Dat je pak je die vlaagjes. En dat stoot dat dan ik? Ja, zeker. Met name naar de vlaggen op een schip, hoe die staan. En we hebben van tevoren wel redelijk plan hoe we zullen wonen. En dat slagen we aardig. Maar wat is dan het plan van tevoren? Want jij... de start die dokter weet dat hij wel redelijk onderin lijkt. Dus we starten hem onderin. Dat wist niet in Mek. Daar zat de start. En wij zijn 2 keer 1 geworden door de start. En anders niet. Ja. Nou, anders ook. Ja, het schip rent goed, maar anders hadden wij niet 2 keer 1 geworden. Nee. Maar het werd nog een pittige week, zo. Dus het werd nog echt lastig voor Jim. Nou, met name wat de wind aangeeft. Ik weet wat de voorspelling. Vandaag ben ik er ook uit, want toen weer met een paar dat schip mooi even anker zou gaan. Dus dat er ook dikke buien nu komen. Van Geel is het persoonlijk pittig, omdat de bemanningslid stonden is. Dus het is sowieso, dat zeg ik weer even. Dat is het emotionele moment dat je hem hier geliet naar de finish van de eerste wedstrijd. Ja, toen kwam het in beeld, maar de hele week is wel redelijk pittig. Ik nam op dat familie wie ik langs om te zien. Dus dat hakt er al in en dat pak ik op zich ook goed op met de bemanning. En dan, dat is heel mooi dat je dan zo goed presteren. Daar haal je kracht uit. We gaan nu een beetje hulp. Ja, een beetje. Ja. En Klaas, wat ben nou dan de grote verliezers eigenlijk? Walter de Vries. Waar Walter. Sibyl Siesling was zagraden bij. Romke de Jong, die had zavochten vlindier, had er accepteerd, de kuilaat gaat voor. Dit hier echt erbij, nou hij er net. En dat mensen die kent zo goed van, met zulke goede scheppen. Maar Sibyl Siesling is echt wel zorgelijk. Maar komen die nog wel waarom, Tingst? Nou, dan moet er echt wat gebeuren. Maar meer als gewoon even een stroop aan of los. Er is echt wat aan de hand. Goed. Nou, misschien aan zijn... Dat is de motor, hè? De motor. Gewoon de motor omzetten. Nee, het zeil. Ja. Kijk, en daar worst het hele voorseizoen al mee. Ja. Dus ik draai het er maar net bij. Dat moet gewoon allemaal tip-top zijn. Ja, dat is exact. En anders moet je gewoon de motor omzetten. We gaan naar Elske de Waal. Elske, heeft jou eigenlijk een favoriet? Nou, ik kom uit Veenwouden en die hebben net een eigen scootje. Nee. Jestemar is het dichtst bij Veenwouden, dus dan kies ik voor Jestemar. Hartstikke idee. Nou, Gele Werre-fan. Ja, dat is mooi. En er is een mooi nummer uitzocht. Ja. Wat is jongen? Dat sluit eigenlijk wel een beetje aan op je verhaal. Dat Yet Only One. Only One. Succes. I pretend I'm listening when they talk to me. I put on a happy face so no one sees the way I feel. If I could find a million ways to say that I'm alright, I could say 100 prayers to help me sleep at night. I could find a pair of hands to hold my heavy heart, but there's only one I wish for tonight. The room grows darker every minute of the day. You seem farther from the place you used to lay. Your hand in mine. If I could find a million ways to say that I'm alright, I could say 100 prayers to help me sleep at night. Oh, I could find a pair of hands to hold my heavy heart, but there's only one. You're the only one I wish for tonight.
Oh, I could find a million ways to say that I'm alright. I could say 100 prayers to help me sleep at night. Oh, I could find a pair of hands to hold my heavy heart. But there's only one. You're the only one. You're the only one I wish for tonight. Prachtig. Elske de Waal, mijn nummer Only One. Speciaal voor Jeste Mar. Wij gaan morgen met de Verzels Wertshield. Dan bij Sleert en Ilke Lok. Wat kunnen we daar verwachten? Morgen is het IFK Koetsjesiel op de Slettemermar. En dat is een van de meest onderschatte markten in Friesland. Omdat er echt wel wat te beleven is. Nou, de IFK'ers die weten dat. Want die lezen hem een heel soort skippen op reden. En die kennen de mar intussen tamelijk goed. En dat is ook wel nodig. Want het is een hele ondiepe mar. Als je van Sleert naar Balk vaart, stiert eigenlijk geen wetter. Van Balk naar Walsijn, ik haast geen wetter. In het midden geen wetter. De geul van Walsijn en Sleert, dat wil nog een beetje. Maar dat is dan ik het enige. En het is een rare, holle mar. Dus als het hard waait, vooral in het zuidwesten, dan is het dreig om dat te zielen en dan barren er een soort ongemakken. Maar het ken ik een heel vriendelijk marken wezen, leeflijk in de scène, met traaie plakjes daaromheen en meesten die staan te zien het scootje zielen. Zullen we dat een praten, hoor? Ja, het orakel, maar een bakje koffie erbij. Want ja, dat zou het. Is het zo verraderlijk, maar? Ja, het is hartstikke ondiep. Dus ik heb bijna geen zwaardsteker. Dus ja, er zijn eigenlijk de grotere, bredere schepen weer een beetje een nadeel. En Doop is dus weer in het vaart. Het is niet helemaal, want Sikke was verleden jaar wel eerste daar. Hoe is het maar? Ja, daarvoor ik? Oké. Oké. Dus, het zou ik niks dus. Maar de mooiste ding de mij maken. Robert de Jonge en Peter de Koe, daar vooraan opstekker. En Jeroen de Vosholm en doe weer omheen en we mij zielen. Wat hebben we er geweldige, echt spectaculaire historische momenten mee. Ja, dat vind ik ook knap hoor, dat je dat kan. En ook in de terugzakken, hè. Sluiten we maar daar met de Halfsteden toch naar terug in. Dus het is zo'n historische groei, maar we hebben het botulisme. Dus het is ook nog. Ja, verdikkie. En Gille, wat Jos naar u te sletten maar. Ja, tuurlijk. Lekker zielen. Mooie wedstrijd zielen morgen. Is het echt wel een mooi maar voor Jim? Een mooi wetter voor Jim? Ja, op zich wel. Je weet dat het zit in de regen. Dus ja, je wil er gewoon een mooie wedstrijd voor mij zien. En zo snel mogelijk finishen kunnen. En oefen je daar dan ook? Nou, we oefenen op Burgmermar en die is nog iets ondieper. Dus, dat is een vaartdeel. Nee, maar kun je specifiek alle wetters even bij Del van dat je dan ook met scootjes zien doggen? Of doe je dat eigenlijk net? Nou, ja. Gewoon oefen je op een Burgmermar en dat het dan... ja, of Snetselmar of hier op Heeg, maar... De volgende generatie heeft onderwetterkaarten. En die weet precies hoe die hebben het oorleggen. Ja, daar ben ik van uitzoeken. En dan is er al niet meer heen. Maar die had alles in de holle. Nou, nog even gauw het waarbericht van. Morgen dus in Sleert, 22 graden. Wat de eerste wien. Kreeft treien. Dat is dus al hier wel gunstig, hè Ton? Voor die? Van mij komt er morgen veel meer wind, maar ik kan het mis hebben. Ja, dit krijg ik alleen maar terug. Ja, of hij zou het maken, dit kaartje? Nee, maar goed, ik toon nog maar. Ik kan het mis hebben. Toon nog maar. Oké, er komt er nou. Weet je wat kaartje valt? Wie krijgt size? Morgen ben wij in Sleert, dan bij het scootje snel. Ik zou zeggen, ontmoet. Dag.